nadere dingsflow via de A-strang. We vliegen richting Bruggenhütte aan Duitse zijde van de grens. Hier zien we de rioolwaterzuivering van het waterschap Rijn en IJssel. Direct naast de zuivering vinden we de oude vuilstort van Dingspolo. Deze werd rond 2011 gesaneerd en van een leeflaag voorzien. In die tijd werd ook de rioolwaterzuivering vernieuwd. Er werden toen geheel nieuwe zuiveringstechnieken toegepast. Het slib dat daarbij ontstaat bestaat uit compacte korrels. Die korrels vormen weer grondstof voor onder meer de papierindustrie. Anders dan bij de oude technieken zijn ook geen grote bezinkbassins meer nodig. De toegepaste zuiveringstechniek werd ontwikkeld bij de Technische Universiteit in Delft. Het zuiveringsproces is gecombineerd met een publiek toegankelijke watertuin. De watertuin is het laatste stadium in het zuiveringsproces. Samen met de als wandelgebied ingerichte oude vuilstort is daarmee wel een zeer bijzonder recreatiegebied ontstaan. In elk geval de moeite waard om even af te stappen als u er langs fietst.